Welkom Stier mensen. Het is de week of de 18 tot en met 24. Ik wil echt wel zeggen bedankt voor de steun. Alright, stiermensen is een week van succes. Jullie stiermensen worden succesvol over een problematic situatie. Jullie stiermensen recognize dat a wasteful person heb je in heel veel problemen gebracht en je wordt succesvol. Major issue in deze week in je huis stier. Some sort of a tower moment heeft mee te maken met geld en de hind voor een problematic situatie. Dus jullie stiermensen worden succesvol omdat een corporation institution now recognize wat een Sagittarian en een Leo hebben gedaan. Dus we gaan even kijken. Dus in de huis van een ram, mensen nou recognize hoe een ram komt aan zoveel geld. In je huis stier, je recognize dat problematische situatie met u en een ram een heleboel geld is nou boven water gekomen. Als we bekijken de huis van de tweeling, de derde huis is daar een problematische situatie, waar probleem voor een tweeling is daar. En je gaat deze tweeling helpen om uit some soort van problematische situatie uit te komen. Jullie stier en je familie krijgen some sort of a new start. Jullie stier gaat besluiten om some sort of a new start voor u en je familie te creëren. Als we kijken de huis van vrienden, problematische situatie met financial geld, met de financial corporation en je vrienden. En heel veel van jullie stiermensen zijn blij dat je wordt uit deze problemen gekomen vanwege dat jullie stiermensen recognize dat je vrienden had je in heel veel problemen gebracht. A huge success over a mark person. Mensen no recognize a corporation institution, no recognize that a mark sprak de waarheid niet. A corporation institution have heel veel informatie en recognize that a mark heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Problematic situatie voor een weeskal vrouw recognize dat een boodschap en een leer aan de waarheid niet gesproken. A corporation institution no recognize dat een weeskal heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze weeskal nou hebben verdriet over wat hij of zij heeft gedaan. In the house of short-term contractual overeenkomst, jullie stier overkom een problematic situatie en recognize wat was gebeurd. Jullie stier en het scorpion gaat even een oplossing gaan vinden met some sort of a problematic situatie dat heeft mee te maken met family. In the house van de boodschatter of uses, a corporation institution or recognize and is so it says a boodschatter and a boodschatter of uses in a corporation institution or krijg inzicht wat is gebeurd en nou die probeer some sort of oplossing. Dus in de stability van jullie in jullie stier in a corporation institution krijg inzicht en recognize wat een boodschap en een leer heeft gedaan. In a house op de workfloor, sommige van jullie stier wordt succesvol met een problematic situatie. Sommige van jullie stier met een groep van mensen krijg inzicht en recognize dat een weeskal en een boodschapperson was niet goed bezig. Problemen dat jullie stier hebben, sommige van jullie stier krijg hulp van een vispersoon om deze problemen uit te komen. Heel veel van jullie stier gaat nou recognize dat een weeskal person have creëerd heel veel problemen. Een weeskal person had een boodschap en een leer geholpen en creëer heel veel problematische situatie dat jullie stier is trek in gekomen. Dus deze week stiermensen, geluk voor jullie stiermensen, omdat jullie stiermensen brengen eind to some sort of an oneerlijk spelletje in a corporation institution and balance out some sort of a contractual overeenkomsten dat was creëerd onder volste benodigdheid en jullie stier staan stevig in je schoenen en wordt zeer succesvol over een maag en wat een maag en een weeskal have gecreëerd. Dus is een positieve week, stiermensen, succes daarmee, namaste.